uiteindelijk heb ik het nog nooit echt bewezen in die twee topklassiekers, Ronde van Vlaanderen en Parijs-Roubaix. Maar ja, in die semi-klassiekers ben ik al een paar keer heel kort geweest. Maar zoals dat gezegd, over podium rijden of winnen, dat is natuurlijk nog een groot verschil. Over het moment verlengt de ploeg van mij de Tour. En ja, dan moet ik alles op de Tour zetten ook. Mon goal, c'était gagner une étape, donc deux, c'est parfait. Vanochtend vroor het zo'n min 5 graden op veel plaatsen, maar door de wind voelt het aan alsof het zo'n min 10 is. Jurgen, je ogen zijn vervroren, je oogleden, denk ik. Ja, ik heb... Ik kan nog moeilijk zien en vanaf de paddenstraat zag ik niet echt meer wat ik kreeg. Ik zat daar in rechts zijn wiel, maar ik was gewoon naar zijn wiel aan het kijken en ik denk dat ik elke put heb meegepakt daar. Toen zat een avontuur erop. Chapeau mannen in deze weersomstandigheden. Dan zagen we dat Roelands, dat hij lek reed. Was dat de oorzaak van het afhaken? Ja, en problemen voor Jens de Busseren. Ook hij lek gereden en op die manier uit de kopgroep aan het wegvallen. Vloekend en hoofdschuddend. Pech voor de West-Vlaming uit Dalizele. Dan komt hij op die Quaremont en dan is dat gewoon... Ja, dan zit hij volledig in de zone. En, ja, dan kwam ik boven, keek achterom, zag ik er twee komen. En dan moest ik niet lang nadenken welke twee dat waren. Van weg. Adam Hansen gaat solo, want Sella breekt. De kleine Italiaan, 20 kilometer lichter, moet het afleggen tegen de Australische bonk. Lotto Belisol gaat haar eerste ritoverwinning pakken in de Giro d'Italia. Het is Crocman, Adam Hansen. Hij wint in de Giro d'Italia. Bonen probeert nog, maar komt hij nog bij Greipel? Het is Greipel die het haalt en Bonen die tweede wordt. Evacueer, s'il vous plaît, evacueer, evacueer, s'il vous plaît. Recul, s'il vous plaît, recul. S'il vous plaît. Daar liggen ze dan toch weer tegen de grond. En daar ligt ook Jurgen van den Broek, die is niet waar. Jan-Mathieu, we lopen even met je mee. Het is natuurlijk slecht nieuws, zo'n valpartij helemaal op het einde. Het lijkt allemaal wel schaafwonden te zijn. Ik denk ook zijn eerste reactie nu normaal is een beetje ontgoocheld. Te vallen overal wat pijn. Het is binnen voor Greipel. Hij wint de etappe hier in Rouen. Het is die stemme van mijn collega Michel Woits. Verstehen ze wat hij zegt? Ja. Precies. Wenn Sie heute gewinnen, was darf er sagen? Tja, pure Kraft vielleicht. Cavendish duikt er nog naartoe. Greipel houdt tekort. Cavendish nog man tegen man. Oh, wat is dit mooi. Maar Greipel is sterk op pure kracht. Haalt hier als een koning deze etappe binnen. Also, wat kunnen Sie sagen? Het was pure kracht. Ja, ik denk... Je kunt jeden morgen jetzt kommen. En een valpartij. En daar ligt volk van Lotto Belisol tussen. Daar is Poort. En daarachter zagen we er net Bart de Klerk op kop. Op die nu nog daarbij zit en op kop zit. Ja, dat is inderdaad Bart de Klerk. Is dus verstandig te werk gegaan. Kittel nog altijd naar de kop. Greipel die er nog overkomt. De Cavendish die nu doorschuift. Cavendish met z'n drieën naast elkaar. En het is Kittel die het haalt. Kenny De Haas, Sonny Delo. Attention, Farrar die remont sur la droite de la route. Je pense que c'est Kenny De Haas. 12 jaar na Laurent Jalabert, Tony Galopin. Hij kan het amper geloven, maar hij wint met verve. De Classica San Sebastian. Degenkolb of Greipel? Degenkolb nog altijd. Komt die kattenjump er nog? Nee, het is Degenkolb die wint voor Greipel. Dan is het Greipel die van vrij ver aan de leiding gaat. Op de macht, enorme spurt. Greipel nog eens bij. Schakelen, hij gaat winnen. De Gorilla wint Brussels Cycling Classic voor Degenkolb en Bouhanni.